laatste op dit moment en ik kan het nog mooier maken. Het is een harde boodschap, maar ik moet hem ook mondeling aan u doorgeven. Wij verwachten op dit moment dat de helft van de arbeidsplaatsen hier in Eindhoven en ook overigens in België verloren zal gaan. In de eerste maand van 1993 is de spanning in Eindhoven te snijden. Via permanent aanwezige satellietverbindingen worden Nederland, België en Engeland dagelijks op de hoogte gehouden van de malaise bij DAF. De verkoop van vrachtwagens in Europa bevindt zich op een ongekend dieptepunt en iedereen doet pogingen DAF van de ondergang te redden. Een regeling met de banken ketst op het laatste moment af. Er wordt surseance van betaling aangevraagd. Eindhoven is ontredderd. Al moet ik 30% van mijn inkomen inleveren om het bedrijf te redden in het behoud van werkgelegenheid, wil ik wel doen. Voor de schuldeisers gaat de poort in Eindhoven dicht. Ook de werknemers uit het Belgische Westerlo vrezen voor hun baan. Wij zijn woest! Wij zijn niet kwaad! Wij zijn woest! Wij zijn niet kwaad! Wij zijn woest! In een spontaan georganiseerde demonstratie pleiten ze voor het behoud van de assen- en cabinefabriek. Die wij traditioneel dit jaren produceren, die moeten in Westerlo blijven en wij moeten de kans krijgen om dat even goed te doen zoals wij dat in het verleden altijd hebben waargemaakt. De fabrieken blijven, maar DAF gaat wel failliet. Iedereen zal zijn ontslag krijgen. In de Schouwburg wordt bovendien duidelijk dat niemand iets terug zal zien van de sociale voorzieningen waar jaren voor gespaard is. Oude verplichtingen en dus ook de verplichtingen tot suppleren van WAO-uitkeringen, SUM-uitkeringen, die zullen in beginsel niet worden nagekomen. De nieuwe DAF zal in beginsel dat soort verplichtingen niet overnemen. Zekerheid krijgt dit jaar een heel andere lading. Vaste banen lijken een fictie geworden. Werknemers voelen zich de sluitpost bij herop te richten ondernemingen. Ook hier bij de 65 jaar oude DAF. Ik zie het zoals een auto die eigenlijk versleten is. De remboering is op. Hè? En die hebben ze helaas niet vernieuwd. Ze zijn daar tegen aangebotst. De auto is stoten los. En ze halen een paar goede onderdelen uithalen. En de rest wordt verschrot. En daar zijn wij. 9000 demonstranten. Nooit eerder was de roep voor behoud van werkgelegenheid en bedrijf in Eindhoven zo groot geweest. Er waren nog 17 producenten in 1980. Het zijn er nu nog 7. Dat zullen aan het eind van deze eeuw er waarschijnlijk 4 zijn. En daar moet DAF dus bij zijn. Verkocht of niet verkocht. De DAF groeit in deze dagen tot een symbool van nationale trots. Tijdens de actie Hou DAF op de weg staat op het hoofdkantoor van de FNV de telefoon roodgloeiend. Nederland koopt massaal obligaties van 100 gulden om de nieuwe DAF op de been te helpen. Er wordt 10 miljoen binnengehaald. Op zaterdag 27 februari is de spanning in deze regio te snijden. Voor alle DAF'ers is er een ontslagbrief onderweg. Bij slechts de helft van de brieven zit ook een nieuwe aanstelling met het bijbehorende toegangspasje. Ik heb mijn ontslag gehad. Ik heb mijn ontslag. Ja, daar kan er toch niks aan doen. Dat was het dan. Dat had ik niet verwacht. Even later brengt bij de familie Brumsen na de onderzoek van de envelop toch nog geluk in de huiskamer. Toegangsbewijs DAF personeel. Oh. Schat. Voor de ruim 1400 ontslagen werknemers in deze regio verloopt die dag minder goed. De meesten zoeken naar een nieuwe baan bij het speciale DAF-bemiddelingscentrum.
Eind 1993 is voor ruim 60% van hen werk gevonden. Voor de groep ouderen is het vinden van vervangend werk vaak niet mogelijk. Als bijstandsvader van een gezin met kinderen wordt het nemen van een krantenwerk dan bittere noodzaak. Ik dacht, nee, het zal wel een grapje zijn in de stoel of wat dan ook, maar het was serieus. Ja, goed, het is niet anders. We moeten maar aanvaarden. De malaise bij DAF treft ook veel toeleveringsbedrijven. Dramatische omzetdaling betekent ook daar massa-ontslag. Ook het Eindhovense DAF-bus gaat in oktober failliet. Deze DAF-bus is failliet en de oudste is failliet. Bovenaan is niet failliet. Ontslag voor 150 werknemers. De ontreddering is groot. Maar net als bij DAF Leland en DAF SP eerder gebeurde, kon ook hier door overname het bedrijf in afgeslankte vorm behouden blijven. Ook Philips maakte het derde Centurionjaar tijdens de aanhoudende Europese economische recessie nog een moeilijke periode door. In Nederland gaat het weliswaar weer de goede kant op. Maar wereldwijd moeten er, vooral bij productiecentra, nog zo'n 10.000 banen verdwijnen. Verontruste werknemers van Philips dochter Grundig uit het Franse Kreuzwald komen in april polshoog te nemen wat er waar is van de geruchten van een op handen zijnde sluiting van hun fabriek. Nadat ze verzekerd is dat er tot eind 1993 werk blijft, gaat het weer rechtsomkeerd. Het leek dit jaar een komen en gaan van actiegroepen, demonstraties en protestbijeenkomsten. In juni is het de beurt aan de ambtenaren van GGD, brandweer en gemeente. Nooit eerder werd het werk officieel stilgelegd om te demonstreren voor een betere CAO. De inzet is 2,5% loonsverhoging en behoud van rechten. Ik durf hier hardop en dan echt hardop te zeggen dat Eindhoven boft met zijn ambtenaren. Dat zijn in doorsnee hardwerkende vrouwen en mannen. De demonstratieve werkonderbreking maakt het stadhuis een uur lang populair bij bellers. Maar levert de gevraagde 2,5% niet op. Een meevaller was er wel voor de gemeentelijke brandweer, die 2 ton wist te besparen op de bouwkosten van de futuristisch ogende kazerne aan de Avignonlaan in Woensel. Met de openingshandeling van minister Ien Dales wordt het gebouw officieel in gebruik genomen. In tegenstelling tot de oude kazerne in Woensel is er nu wel gedacht aan de manschappen die er 24 uursdiensten moeten draaien. Juist als elke seconde telt, bewijst het gebouw bijzonder effectief te zijn opgezet. Deze brandweer mag nu ook in het Sonse Eckersrijd blussen. En als het aan de minister ligt, komt er voor dit soort dienstverlening veel meer samenwerking over de gemeentegrenzen heen. En zijn er nog burgemeesters die moeilijkheden maken? Ik wil geen namen en ook geen gebieden aangewezen zien. Maar zijn ze er toch nog? Wat heet moeilijk maken? Er zijn burgemeesters die daar wat anders over denken. Hoewel er over verschillende onderwerpen nog verschillend gedacht wordt, komt het er op 1 mei toch van. De gemeenten in Zuidoost-Brabant vinden elkaar in een nieuw samenwerkingsverband. Door samenvoeging van de 2 tot nu toe functionerende gewesten rond Eindhoven en Helmond is er een bestuurlijke organisatie van 32 gemeenten ontstaan. In de nabije toekomst verwacht men veel van deze regionale aanpak op verschillende terreinen. Zo besluit men tot vorming van 1 regionale milieudienst, waarin alvast de gemeenten Eindhoven, Helmond en Geldrop gaan samenwerken. Vooruitlopend op de integrale aanpak van het milieu krijgt een gedeelte van Eindhoven dit jaar te maken met de groenbak, die uiteindelijk in heel Nederland verplicht wordt. Hier mijn sleutel mee aan. Pas niet. Jullie kunnen wel zien dat het eerste bak is, hè? Voor de CDA-wethouder is het even op de tanden bijten om met groen links af te slaan. Maar de eerste GFT-bak is ermee geleegd. In 1994 moet die samen met de grijze container en de compostbak de vuilniszak vervangen hebben. Noodgedwongen samengewerkt wordt er niet alleen op milieugebied. In 1992 wordt van hogerhand de minimumgrootte van een basisschool op 172 leerlingen gesteld. 30 van de 72 Eindhovense basisscholen zitten op dat moment onder die grens.
Voor hen is samen reorganiseren de enige mogelijkheid de schade terug te brengen tot 19 scholen. De katholieke en christelijke scholen komen tot een fusie. Over de voorgenomen sluiting van de openbare school De Hasselbraam is het laatste woord nog niet gezegd. De medezeggenschapsraad voelt zich door de politiek gepasseerd en vecht het besluit aan. Met succes. Voor het nieuwe schooljaar zit de school, aangevuld met een aantal groepen van de nutschool uit de Akkerstraat, weer vol. En dat kan voorlopig zo blijven. Nou, welkom allemaal hier. Hè? Ja, ja. Het is jij nog met die jouw alvast zo mooi. Laat ik nou eens kijken of ik hem nou helemaal goed heb vastgeniet. Dat hij nou niet te klein is. Maar de minister van Onderwijs is nog niet uitbezuinigd dit jaar. Minister Ritsen van Onderwijs wil het mes zetten in de studiebeurzen. Voor scholieren aanleiding om massaal in Nederland de straat op te gaan. De opkomst in Eindhoven is met zijn 7000 demonstranten het grootst. Die opkomst was wellicht nog groter geweest als niet enkele schoolbesturen met sancties hadden gedreigd. Voor hen die wel mochten was het met muziek van Boos Band een prachtige vrije dag. De minister zag de actie als een signaal aan de politiek. In diezelfde week start bij Kans en het Woensels Dag- en Avondcollege een nieuwe vorm van onderwijs. Voor nieuwgevestigde migranten in Eindhoven wordt via het project Enter de mogelijkheid geboden Nederlands te leren. Het aantal allochtone nieuwkomers is dit jaar flink gestegen. De politieke en oorlogssituatie in met name Oost-Europa maakt de vraag naar verblijfsvergunningen alsmaar groter. De opvangcentra in Nederland zijn niet toereikend en de asielzoeker belandt ten einde raad in de maïsvelden. Nederland reageert geschokt bij het zien van deze televisiebeelden uit Eindhoven. Maar zelfs een dramatische oproep van de betrokken minister aan gemeentebesturen voor levering van extra accommodaties en in de haast neergezette noodvoorzieningen brengen geen oplossing. Nederland raakte die dagen verdeeld in het denken over de opvang van de timide voorzieningen voor de asielzoekers. In het Drentsdorp ontstaat commotie wanneer er sprake is van opvang in een leegstaande school. De ruiten sneuvelen. Later zou blijken dat het om kwajongenswerk ging. Maar de aanslagen 3 maanden later op de moskee en het vrouwenhuis waren bittere ernst. Dat samenleven met allerlei bevolkingsgroepen geen utopie hoeft te zijn, wordt in de sport bewezen. Valkenswaard, Westerhoven en Eindhoven zijn 5 dagen het decor voor de 2e Europese Jeugd-Olympische Dagen. Ruim 2000 jeugdige sporters uit 42 landen strijden 5 dagen om de felbegeerde gouden medailles. Het zwemprogramma vindt plaats in de Tongelreep, waar de verwachtingen hoog gespannen zijn. Op de eerste dag heeft de 15-jarige Pieter van de Hogeband uit Geldrop een nieuw Europees Olympisch jeugdrecord neergezet. En staat hij met zijn teamgenoten weer klaar voor de 4x100 meter vrije slag. Met zijn supersnelle 100 meter weet hij van de voorlaatste plaats het hele veld te passeren en alsnog als eerste te eindigen. Hij heeft zich leeggezwommen en is met zijn persoonlijke tijd weer een seconde sneller dan de dag ervoor. Een heel andere tak van sport is het gokken. Nadat enkele illegale Golden Ten lokalen waren voorgegaan, is het nu de beurt aan een erkende exploitant. Holland Casino opent hier haar 9e gokpaleis. Winnen heet hier geluk. En de tegenstander is bijna altijd een machine of een balletje. En dat kan raar rollen. Roulette, blackjack, Holland Derby Horseways, de mega jackpot, het is er allemaal. Voor 5 gulden ben je binnen en met een flinke dosis geluk ga je met veel meer naar buiten. Ondanks een kritische hartekreet en een waarschuwing tegen het gokken loopt het de dagen na de opening storm. Aan de bestaanszekerheden mag vandaag de dag flink geknaagd worden. Voor de cartoonist is de spot drijven met zekerheden nog altijd een van de meest dankbare onderwerpen. In het muziekcentrum is tijdens de zomervakantie de stichting Ton Smits een van de organisatoren van het Cartoon Festival.
Naast het thema telecommunicatie is er ruim plaats gemaakt voor prijswinnaars van voorgaande jaren. Maar ook buiten lijkt het er af en toe vreemd toe te gaan. De markt is na 3 jaar bouwen aan de heuvel eind 1992 nog maar net opgeruimd, als er studenten van de Technische Universiteit met het ludieke plan komen om er toch weer 1 grote zandbak van te maken. Bedoeld voor ouders die zo vanaf de terrasjes hun kinderen in de gaten kunnen houden en voor een geslaagd beachvolleybaltoernooi. Strandvolleybal, waarvoor ook de Nederlandse top is uitgenodigd. Met de opgeknapte binnenstad is ook Koninginnedag hier weer vanouds druk. Een mooie lentedag doet de rest. Bij de 3e European Veteran Rally doen zo'n 40 equipes mee. Een opmerkelijke deelnemer aan deze tocht op en neer naar Le Mans is Jean Prick. Deze Bugatti-kenner bij uitstek blijft tot genoegen van een van de kroegbazen van de markt wat langer na voor de persoonlijke promotie van het legendarische merk. Drie dagen staan deze tenten op de markt voor een nieuw initiatief, Eindhoven Culinaire. Een Bourgondisch evenement waarbij getoond wordt dat lekker eten niet duur hoeft te zijn. Voor een ander initiatief, de Eindhovense kermisfeesten, waren tijgers naar de markt gehaald. Een combinatie van kermisattracties, muziek, theater en acts over een route van 2 kilometer door de binnenstad. Vooral de manifestaties op straat krijgen lof en wellicht meer rustige locaties in het nieuwe seizoen. Ook het muziekcentrum laat nadrukkelijk van zich horen dit jaar. Ook hier zijn tal van ideeën uitgewerkt voor jaarlijks terugkerende evenementen. Zo wordt amateurmuzikanten de hele dag de gelegenheid geboden zich hier als professional te manifesteren. Dertig groepen zijn op deze dag aanwezig. Met zo'n 6000 kijkers heeft de amateurdag zich ook voor het volgend jaar van een plaats verzekerd in het vaste programma. In het Pinksterweekende gaat het niet om 6000, maar om 80.000 kijkers. Voor een groot deel Duits hardrock publiek begeeft zich al een dag voor aanvang massaal richting het oude welschap. Het verkeer op de snelwegen zit muurvast een dag en een nacht lang. Rijdend op milieuvriendelijke handkracht beweegt de duwfile zich stapvoets naar het nieuwe festivalterrein voor de 8e editie van Dynamo Open Air. Wild kamperen en parkeren wordt gedoogd. Buiten de onverwachte verkeersproblemen loopt het nergens echt uit de hand. Op de lange weg naar de kassa worden goede zaken gedaan. Ook voor bijzondere dranken moet je buiten de hekken zijn, want meegenomen drank komt de omheining niet in. Verkoop daarvan is naast de bescheiden toegangsprijs de belangrijkste inkomstenbron voor het festival. De 80.000 bezoekers laten voor 40 vuilniswagens afval achter, wat voor een deel hier nog als vliegende bierkaart door de lucht zeilt. Als de plannen doorgaan, zal het festivalterrein voor de 9e editie 7 keer zo groot worden. Dat deze plek zich uitermate goed leent voor grote evenementen, wordt met enige regelmaat ook bewezen door Defensie met de vliegfeesten.
Een voor Eindhoven recordaantal van 200.000 bezoekers is gekomen om de 80ste verjaardag van de Koninklijke Luchtmacht hier mee te maken. Attractie nummer 1 is de Stealth Jachtbommenwerper. Een supergeheim gehouden vliegtuig dat op enige afstand bezichtigd kan worden. En heel even in de lucht voorbij schiet en vele kijkers, en wellicht ook de radar, te vlug af is. Eenmotorige vliegtuigen zijn nog steeds dé stunttoestellen bij uitstek. In 1932, bij de opening van Welschap, waren ze er ook. Op toen werd er een vliegshow gegeven, een week lang. In dat jaar staan er alleen nog tenten rondom het onverharde vliegveld. De Eindhovense Zweefvliegclub en de Noord-Brabantse Aeroclub zijn de enige vaste gebruikers. In 1933 wordt het schuurke van de Eindhovense motorvliegers gebouwd en in 1935 het stationsgebouw. Pas met de mobilisatie in 1939 heeft ook de luchtmacht er een plek, maar moet die kort daarna afstaan aan de bezetter. Na de oorlog verplaatsen baan en gebouwen zich steeds meer naar het noorden. Ook veel gebruikers zijn mee verhuisd of hebben zich daar nieuw gevestigd. Zo zitten de motorvliegers van de Eindhovense Aeroclub nu met hangars en een eigen verkeerstoren aan de nieuwe baan. Stichting The Duke of Brabant is dit jaar gestart met het opknappen van de legendarische Oster. Het Philips vliegbedrijf heeft met het eerste vliegtuig van Frits Philips uit 1945 haar officieuze start gemaakt. De oude locatie is ingeruild voor een plek aan de nieuwe baan, waar nu 4 verkeerstoestellen worden onderhouden voor bedrijfsvluchten. Een nieuwe gebruiker van het vliegveld is de politie, die gewapend met een fototoestel en satellietnavigatiesystemen fotovluchten uitvoert en zo regionale milieuovertredingen opspoort. De vliegbasis Eindhoven is aangewezen voor transporttaken van Defensie. De F-16 straaljagers verdwijnen hier in april 1994 en maken plaats voor onder meer 2 Hercules vliegtuigen. De F-27's blijven. Voor vredesoperaties worden ze ingezet, zoals de vluchten dit jaar naar oorlogsgebieden in voormalig Joegoslavië voor het transport van gewonden en oorlogsslachtoffers. Ook prins Willem-Alexander, die hier zijn opleiding voor piloot op de F-27 krijgt, maakt enkele van deze vluchten. Door de herindeling zijn het vliegveld en bedrijventerreinen per 1 januari 1994 Eindhovens grondgebied. De naam Welschap verdwijnt en zal op den duur overal vervangen worden door Eindhoven Airport. Wat er met het leegstaande oude verkeersgebouw en met het eerste verenigingsgebouwtje van de motorvliegers gaat gebeuren, is nog onduidelijk. Defensie is nu nog eigenaar, maar zal het terrein met gebouwen mogelijk in de nabije toekomst van de hand doen. Naast het vliegveld ligt het rij- en opleidingscentrum van de landmacht. Het is de bedoeling van Defensie om op korte termijn hier weg te gaan. Deze locatie, Pierok, nu grondgebied van Eindhoven, maakt onderdeel uit van het gebied Meerhoven, waar in de komende jaren nieuwbouwwijken zullen verrijzen. Met het zicht op deze veranderingen krijgen straten in dit gebied in december nieuwe namen, waarmee niet iedereen even blij is. Nou, we hebben alleen geen last meer van die andere auto's, maar ik vind er helemaal niks meer aan hoor, in Eindhoven. Ik betaal veel meer. Want alles is omhoog gegaan. Ze zeggen wel, ja, je krijgt het vergoed, maar ik heb nog niks gezien, hoor. Helemaal niks. Nee. Want ik wou het precies weten, want ik had mij een kandidaat gesteld voor het gemeentebestuur van Veldhoven. En als ik in Veldhoven naam bleef, dan kon ik me eigenlijk geen kandidaat stellen voor het gemeentebestuur. En zodoende heb ik eruit dat te zoeken. En ja, dan bleef ik Veldhovenaar. Ik slaap in Veldhoven en daarom ben ik Veldhovenaar gebleven. Maar ik eet in Eindhoven. De uitbreiding van de stad richting Veldhoven is onderdeel van het sleutelproject Westcorridor. Met de aanleg van de eerste 100 meter van een vrije strook voor het openbaar vervoer is de start gegeven voor verbeteringen in een groot deel van Strijp. Herbestemming van de door de Centurion-operatie leeggekomen Philipsgebouwen hoort daar ook bij. Voor de Witte Dame aan de Emma-singel zijn de plannen al in verge voor het stadion. Ondertussen verblijft Dame Blanche in gepast blauw in afwachting van een nieuwe gebruiker. Geen witte, maar zwarte dames stonden aan het begin van het Catharine-ziekenhuis.
De Zusters van Liefde uit Tilburg vestigden zich hier 150 jaar geleden om vanuit een gasthuis op het heuvelterrein zich te gaan wijden aan het geven van onderwijs en het verzorgen van zieken. In de loop der jaren groeide deze bescheiden instelling uit tot een volwaardig ziekenhuis dat echter te groot werd voor een plek in de binnenstad en met zijn vele gebouwen niet meer werkbaar was. Men zag zich genoodzaakt te verhuizen naar Woensel. Liefdadigheid was een bedrijf geworden en bij kwaliteit denkt men tegenwoordig eerder aan de geboden techniek dan aan zorg. Die techniek gaat nog dagelijks vooruit. Zo is hier dit jaar een volumescanner aangeschaft. Deze scanner is aanzienlijk sneller dan de vorige scanners, de vorige generaties. Nu duurt een onderzoek als de patiënt eenmaal op tafel ligt maar enkele minuten, terwijl dat vroeger wel 20 tot 30 minuten duurde. En verder zijn er zoveel gegevens uit het lichaam van de patiënt te halen met dit apparaat. In de computer wordt dat opgeslagen. En daarna kunnen we, als de patiënt van tafel is, op verschillende manieren nog het lichaam in verschillende richtingen onderzoeken. De medewerkers van het Catharine ziekenhuis worden voor het jubileum naar Welschap gelokt voor een daverend wereldfeest. Bij Animali hebben vogels ook altijd een belangrijke rol gespeeld. Maar de laatste jaren balanceerde het park steeds meer op de rand van sluiting. Met 75.000 bezoekers per jaar en de toegenomen diefstal van zeldzame vogels is de exploitatie als dierenpark moeilijk te handhaven. Een aantal jaren geleden maakte eigenaar Piet van Diessen al duidelijk dat zijn park overgenomen kon worden. Niemand meldde zich echter. Ook nieuwe initiatieven bleken niet haalbaar. In oktober sluit Animali na 42 jaar trouwe dienst. In het restaurant komt een nieuwe uitbater en enkele kooien met vogels blijven. Het grootste deel verdwijnt achter een schutting die dwars door het park wordt aangelegd en waarachter de kweek en handel in vogels doorgaat. Eindhoven is een begrip armer geworden en zal nog even moeten wennen aan de macaber over de aanbeveling van de gerechten van de nieuwe uitbater. In Eindhoven-Zuid is dit jaar meer veranderd. Aan de Aalsterweg verrijst langzaam het geraamte van de nieuwe indoor sporthal. Een geodetisch dak met een vrije overspanning van 79 bij 119 meter. Als alle tribunes gebruikt worden, kunnen hier 5500 mensen zitten. En de hal wordt daarmee in Nederland alleen door de Rotterdamse Ahoy overtroffen. De speelvloer kan ruimte bieden aan 6 tennis- of 3 zaalvoetbalvelden. Voor de openingshandeling is burgemeester Welsen aangetrokken, die met een fraaie serveertechniek de volleybalinterland Nederland-Japan voor dames start en daarmee ook de hal opent. Zaalvoetbal en tennis zullen de hoofdactiviteit vormen en worden gespeeld op de bestaande vloer. Voor topwedstrijden volleybal of basketbal kunnen vrij snel andere vloeren worden aangelegd. Ook het PSV-stadion was dit jaar weer in het nieuws, met een uitbreiding aan de oostzijde en de vestiging onder de tribune van Toys R Us. Over 2 verdiepingen is voor deze gigant uit Amerika 4000 vierkante meter vloeroppervlak gereserveerd. Het is in korte tijd de 5e vestiging van het bedrijf die in Nederland gerealiseerd wordt. De Eindhovenaar is argwanend en gelooft niet in de haalbaarheid van weer een nieuwe speelgoedzaak, maar komt in november toch even kijken wat de opening voor moois te bieden heeft. De eerste dag is goed voor 16.000 bezoekers, waarvan het grootste deel ook een bezoek brengt aan de kassa's en het speelgoed netjes in laat pakken in grote plastic zakken. Bij de andere zaken in het centrum is van concurrentie weinig te merken, maar zijn wel fusies in aantocht. Ook voor de kleine ondernemer is de Sinterklaasomzet groter dan die van 1992. Service, identiteit en snel kunnen inspringen op nieuwe wensen van de klant moeten succes garanderen. Wat dat betreft is de gelijkenis met DAF frappant en hoopgevend voor de toekomst.